Zaterdagmiddag vond na een hele dag repeteren het Samba Caramba concert plaats. Op een zonnig Monsieur Gommelsplein werden verschillende liederen ten gehore gebracht. Nou, Samba Caramba, dat is een initiatief van de Federatie van Muziekgezelschappen in de gemeente Venray. En dat is 4 jaar geleden ontstaan. Dit is inmiddels de 4e editie. En dat was eigenlijk om de rustpauze tussen de laatste les voor de zomervakantie en de eerste les na de zomervakantie om dat een beetje op te vullen. En we wilden in eerste instantie dat midden in het seizoen doen of in de vakantie doen. Maar ja, dat gaat natuurlijk niet, want dan krijg je bijna niemand. Dus nou hebben we gezegd, nou we doen het in de laatste zaterdag van de zomervakantie. En je ziet het is weer volle bak. We zitten met bijna 50 muzikanten. Het zijn allemaal leerlingen, dus ook oudere leerlingen, jonge en oudere leerlingen van de gemeente Venray. En we hebben een hele dag samen gerepeteerd en nu komt er een concertje. En een van hen is trompetist Simon. Ik ben samen met al deze leerlingen de hele dag bezig geweest om een mooi repertoire voor te bereiden. En ik ben onder andere een muzikant van Euterpen, maar er zitten van allerlei verenigingen er zitten wat tussen, zeg maar. Dus, ja. Maar jullie hebben maar alleen vandaag geoefend? Of heb je ook in de zomervakantie al een keer samen gespeeld? Nee, we hebben echt alleen vandaag geoefend. We hebben in de zomervakantie de stukken gekregen. En toen zeiden ze succes ermee. En verder hebben we er eigenlijk niet heel veel mee gedaan. Maar ik moet eerlijk zeggen, er zijn heel erg veel muzikanten die vandaag voor het eerst het instrument oppakken. Dus. Maar is het voor jou de eerste keer dat je meedoet of is het ook altijd de 4e keer dat je meedoet? Het is voor mij de 2e keer dat ik meedoe. Ik heb er altijd hele leuke dingen over gehoord. Maar ik was zelf altijd belemmerd door vakanties en zo. Dus ja. En is het 4e keer dat dit nou gebeurt? Is het anders ten opzichte van de vorige jaren? Nou, we hebben nou wel iets heel bijzonders, vind ik zelf. Want we gaan namelijk samen met de Bejaardier van de Grote Kerk het concert doen. Dus dadelijk begint de Bejaardier, Rosemarie Seuntjes. En die begint met het Samba Caramba lied, want we hebben een speciaal lied daarvoor laten componeren. En dan gaan we om de beurt spelen, orkest. Rosemarie Orkest en op het einde dan doen we Ode aan die Freude van Beethoven en dat gaan we samen spelen. Proberen althans. Dus dat wordt heel spannend, want zij zit natuurlijk 50 meter hoog in die toren en wij hieronder. Dus ik hoop dat dat gaat lukken. Ik ben heel benieuwd.